Internationale verontwaardiging na een bloedige aanslag in een synagoge in Jeruzalem. We condemn in the strongest terms these attacks. A number of people were wounded and four people were killed, including three American citizens. En verder in het nieuws vandaag. Beraamde Rusland een aanslag op de delegatie van minister Koenders in Oost-Oekraïne. En opnieuw debatteert de Tweede Kamer over de slechte zorg in verpleeghuizen. Goedenavond. Ze hebben geleid tot een golf van angst onder de Israëlische bevolking. De Palestijnse aanslagen van de afgelopen weken. Zomaar op straat, bij een bushalte. Vandaag gingen twee Palestijnen nog een stap verder. Ze drongen een synagoge binnen en richtten daar een bloedbad aan. De aanslag leidde tot grote internationale verontwaardiging. Het is de bloedigste aanslag in een reeks tot nu toe. Het zijn gruwelijke beelden. Even na 7 uur vanmorgen komt het bericht dat twee Palestijnen deze synagoge zijn binnengedrongen. Ze hebben vuurwapens bij zich, bijlen en slagersmessen. Commando's zijn snel ter plekke en zetten de omgeving af. We came to pray this morning. We were coming into the synagogue and we heard gunshots from downstairs and we heard one shot, two shots, and then a flurry of shots, at least 5 or 6 or 7 shots. Commando's bestormen de synagoge. Een omstander filmt de aanval. De twee Palestijnen worden doodgeschoten. Ze hebben 4 bezoekers vermoord. Zeker 8 mensen raken gewond. Binnen wordt duidelijk wat voor gruwelijke taferelen zich hebben afgespeeld. De daders zijn twee neven van 22 en 27 jaar oud. Ze zijn van het Volksfront voor de Bevrijding van Palestina. Een paar uur na de aanslag trekt het Israëlische leger de wijk binnen waar de twee daders vandaan komen. Ze arresteren 14 familieleden. De Palestijnse president Abbas heeft de aanslag scherp veroordeeld. Heel anders reageren aanhangers van Hamas in de Gazastrook. De daders worden daar geprezen. We gaan naar onze correspondent Monique van Hoogstraten. Die is in Jeruzalem. Ja, Monique, er waren de laatste tijd meer aanslagen. Hè? Wat maakt deze aanslag zo anders? Anders is dat hij anders dan andere aanslagen in een synagoge plaatsvond. De meeste aanslagen gebeuren op straat. Dit is in een gebedshuis. Daar komt geweld natuurlijk sowieso altijd harder aan. Het verschil is ook dat er regelmatig incidenten zijn op dit moment. Aanslagen waarbij messen worden gebruikt. Waarbij wordt geprobeerd mensen met stenen te bekogelen en te raken. In dit geval is een vuurwapen gebruikt. En daarbij zijn ook meer slachtoffers gevallen dan eerder tot nu toe. Dus al met al komt dit heel hard aan. Netanyahu heeft dan ook strenge maatregelen, harde maatregelen aangekondigd. Eén daarvan, een voorbeeld, iets wat hij net bekend maakte, dat bij alle ingangen van de wijken in Oost-Jeruzalem, dus de Palestijnse wijken in Jeruzalem, controleposten zullen worden ingericht. En dat is in lange jaren niet gezien. Denk je dat dit nou weer het begin is van een nieuwe periode van geweld? Ja, dat is waar iedereen nu natuurlijk over speculeert. Is dat al begonnen misschien al? Zitten we daar dan in? Moeten we dat dan intifada noemen? Of moeten we het een nieuwe geweldsgolf noemen? Duidelijk is in elk geval dat het meer is dan een reeks incidenten. He, dat het zich blijft opstapelen, dat ze ook steeds ernstiger worden. En ook op een andere manier moet je dit natuurlijk in het licht zien van niet alleen van die incidenten, maar ook van voortdurende pogingen van Hamas in elk geval
om het vuurtje op te stoken. Dit soort aanslagen wordt geprezen, worden aangemoedigd. En in het licht ook van de andere kant van de Israëlische bezetting, die natuurlijk doorgaat, waardoor Palestijnen in de Westbank, op de Westelijke Jordaan-oever, onder een militaire bezetting leven en Palestijnen in Oost-Jeruzalem in een vaak achtergestelde positie leven. Nou ja, dat zijn allemaal achtergrond die dit soort aanslagen mede kan verklaren. Monique, dankjewel. Is het feit of fictie? Een Nederlandse regeringsdelegatie is in Oekraïne ontsnapt aan een aanslag. Dat zegt althans de Oekraïnse Veiligheidsdienst. De aanslag zou zijn beraamd door pro-Russische terroristen. Het doelwit? De delegatie van minister Koenders van Buitenlandse Zaken. Links staat Koenders, anderhalve week geleden. Hij woont in Kharkov de ceremonie bij voor 5 kisten met het stoffelijk overschot van mensen die naar Nederland worden overgebracht. En hij is zich op dat moment niet bewust van het onheil waaraan hij, volgens de Oekraïnse Veiligheidsdienst, is ontsnapt. Op een persconferentie toont de Veiligheidsdienst de bewijzen voor hun beschuldigingen. Een opslag met explosieven. De plek waar de explosieven verstopt hadden moeten worden en een verklaring van een van de vermeende terroristen. Zij waren opgepakt voordat hun plan kon worden uitgevoerd. Maar ja, wat niet duidelijk wordt is wat voor Rusland of de separatisten de winst van zo'n aanslag zou zijn. En er is een harde propagandaoorlog aan de gang tussen Rusland en Oekraïne. Het doelwit zelf is ook nog op zoek naar een goede verklaring. Ja, maar die duiding daarvan, daar moeten we echt even op wachten. We krijgen ook materiaal, er is goede samenwerking met de Oekraïne. En het is geen reden om in paniek te raken, maar gewoon even goed de feiten op een rijtje te zetten. Voor Koenders is het in ieder geval geen aanleiding om met de bergingswerkzaamheden van de MH17 wrakstukken te stoppen. Overstappen naar een andere zorgverzekeraar of niet? Dat wordt de komende weken de vraag. Morgen moeten alle premies van de verzekeraars bekend zijn. Het is best een klus om uit te vinden welke polis nou het beste bij je past. Maar volgens de 3 toezichthouders is dat wel belangrijk. Suikerziekte, 10 jaar gehad, hoge bloeddruk. Daar moet ik het mee doen. Ik wissel niet, want ik mankeer van alles. En dan ga ik niet naar een andere verzekeringsmaatschappij. Ik heb al 2 keer heb ik gewisseld en ik wil het eigenlijk nu zo houden. Want ja, of je nou door de hond of door de kat gekrabbeld of verbeterd wordt, dat maakt op dit moment ook niet uit, denk ik. Ik wacht nog op de voorwaarden. En als die nou tegenvallen, wat dan? Ja, accepteren. Wat zegt u? Dan gaan we bellen. Het wordt elk jaar ingewikkelder. Polissen vergelijken van de zorgverzekeraars. Dit jaar gaan de premies weer omhoog, terwijl bij sommige verzekeraars de keuze voor arts of ziekenhuis beperkt wordt. En toch is het belangrijk om je er wel in te verdiepen, zeggen de toezichthouders. Ben je daar een avond mee bezig of ben je daar een paar avonden mee bezig? Dat hangt er van af. Als het de eerste keer is, dan zou dat zomaar een paar avonden kunnen zijn. Maar wat ik al zei, we vinden het belangrijk dat de consument in staat is om die keuze te maken. Om 2 redenen. 1, om te zorgen dat je het pakket hebt wat aansluit bij je behoeften. En anderzijds, het kan ook financieel voordeel opleveren. Op de site ConsuWijzer hebben de toezichthouders tips gezet. Vergelijken kan via de vele vergelijkingssites, zeggen ze. Maar die zijn niet allemaal objectief en die moet je dus ook met elkaar vergelijken. Ik wil weten of dat goed is of dat ik naar die andere moet. Geen wonder dat veel mensen liever bellen voor advies. Het wordt ook steeds ingewikkelder, ja. Ja. Wij leggen de mensen dan wel zoveel mogelijk uit van bij die verzekering kunt u dat kiezen. Bij die heeft u die keuzevrijheid. En heel veel mensen kunnen er niet meer uitkomen. Ik geef even een momentje, kijk nog even iets voor u na. Moment hoor. Ja, dank u. De tussenpersoon krijgt, net als een vergelijkingssite, een commissie voor elke aangebrachte klant. Maar belooft dat het advies volledig onafhankelijk is. Ja, u kunt de keuze natuurlijk ook zelf maken. U heeft tot eind dit jaar de tijd om de huidige verzekering op te zeggen. En voor eind januari moet u dan een nieuwe verzekeraar gekozen hebben. De regeringspartijen VVD en PvdA willen verpleeghuizen die slechte zorg leveren sluiten. De bewoners mogen blijven, maar het management moet weg. Daarmee reageren ze op de commotie die 2 weken geleden ontstond na deze televisieuitzending. Het schrijnendste stuk, het is, sorry dat ik het zeg, soms loopt de urine langs haar enkels. Dat gaat over uw moeder. Ja.
Ja, en dat gebeurt omdat, en dat zegt uw vader, omdat ze op dat moment niet voldoende begeleid wordt. Ja, en dat is dus heel erg. Een pijnlijk moment voor staatssecretaris Van Rijn bij Pauw. Het fragment deed het debat over de zorg in verpleeghuizen opnieuw oplaaien. Vanavond moet Van Rijn zich verdedigen in de Tweede Kamer. Want de problemen in de verpleeghuizen zijn niet nieuw. Ze zijn er al jaren en er lijkt weinig te veranderen. Om de komende reportage te kunnen illustreren zijn we welkom bij verpleeghuis Elim in Putten. En dat is misschien ook geen wonder, want op Elim valt weinig aan te merken. Ze hebben hier nog nooit van pyjama-dagen gehoord. En de 47 bewoners kunnen elk moment naar de wc en elke dag onder de douche. Bij de 28 dementen wordt er met zorg op toegezien dat ze de maaltijden ook echt opeten. Maar dat is bij veel instellingen al heel lang heel anders. In 2002, 12 jaar geleden, was ik voor het eerst van mijn leven in een verpleeghuis om een reportage te maken over de personeelstekorten in die sector. Dat was toen in Amsterdam. Situaties waarin fouten gebeuren. Ik denk dan aan situaties waarin wonden niet tijdig genoeg verzorgd worden. Mensen naar bed worden gebracht voor een dutje, maar pas de volgende ochtend eruit worden gehaald. Zuurstofflessen niet op tijd zouden kunnen worden verwisseld. Daarom werd de bezoekers geleerd om zuurstofflessen te vervangen. Er werd toen hetzelfde gezegd als nu. Dat moet aangepakt worden, dat zeiden we 10 jaar geleden ook. Ik denk niet dat we dat over 10 jaar nog een keer mogen zeggen. Ik denk dat de focus erop staat, dat de schijnwerpers erop staan. En dat moet ons helpen om het echt aan te pakken. Volgens Ferenzo, Vereniging van Artsen in de Ouderenzorg, is een belangrijk probleem dat de behoeften zo zijn veranderd. Het is ook niet meer dat mensen naar het verpleeghuis gaan als het eigenlijk nog thuis kan. Mensen komen echt in het verpleeghuis als het niet meer gaat. En dat is gewoon nu anders dan vroeger. Zwaarder. Veel zwaarder. Toch zijn er ook heel veel instellingen, zoals Elim, die hun bewoners al jarenlang alle zorg en gerief bieden. De vraag is dus hoe het komt dat het in sommige verpleeghuizen zo goed gaat en in andere kennelijk zo slecht. We hebben een brief aan de staatssecretaris gestuurd waarin we een aantal vragen stellen. En een van de vragen is ook, kunnen de goede instellingen de minder goede of de fouten helpen? En dat moeten we gewoon gaan regelen. De patiëntenfederatie zal daar donderdag over praten met de staatssecretaris. Maar eerst moet Van Rijn zich dus verantwoorden in de Tweede Kamer. De oppositie zal het hem vanavond niet makkelijk maken. Volgens de PVV zijn de problemen in de verpleeghuizen een rechtstreeks gevolg van het kabinetsbeleid. Nou, ik hoop dat de staatssecretaris tot inkeer komt. Dat hij inziet dat hij niet op deze voet van megabezuinigingen door kan gaan. De regeringspartijen vinden ook dat het niet goed gaat. Maar zij richten hun pijlen anders. Niet op de staatssecretaris, maar op de verpleeghuizen die het met hetzelfde budget slecht doen. We zien hele grote verschillen tussen de verschillende instellingen. Dat is gek, dus met hetzelfde geld is in de ene instelling heel erg goed. Dat moet dus ook de norm worden. We moeten ook het lef hebben om instellingen waar het structureel mis zit gewoon te sluiten. Ja, de tijd van vrijblijvendheid is wat mij betreft echt voorbij. Dus al die situaties die we nu ook gehoord hebben, ja, dat kan gewoon niet blijven bestaan. Iedereen verdient goede zorg. En als dat niet geleverd kan worden, dan moet het bestuur weg. En als het bestuur het niet goed doet, ja, dan moet je uiteindelijk ook zelfs overgaan als het echt onverantwoord is. Dat een verpleeghuis gewoon wordt gesloten, zodat mensen echt de warme zorg krijgen die ze verdienen. De staatssecretaris moet de zorg laten overnemen door een andere organisatie, zodat de ouderen niet hoeven te verhuizen. De Kamerleden kijken vanavond ook naar wat ze zelf verkeerd hebben gedaan. De problemen in de verpleeghuizen zijn groter geworden door alle voorschriften uit Den Haag. Als ik van personeel soms hoor dat ze een derde van hun tijd bezig zijn met het formulieren invullen op een kantoortje, ja, dat willen we niet meer. Daar is oppositiepartij CDA het helemaal mee eens. Omdat verpleegkundigen niet 30% van hun tijd bezig zijn met het invullen van papier, maar bezig zijn met de mensen waar ze voor willen zorgen. Want daar zijn ze ook de zorg voor ingegaan. En dat is natuurlijk best bijzonder dat regeringspartijen en oppositie geloven dat het beter wordt als zij zich er minder mee gaan bemoeien. Ja, het debat begint rond 9:30 vanavond, is te volgen via NPO Politiek. Het vervoersverbod voor pluimvee is opgeheven. Bij de bedrijven rond de besmette pluimveehouderij in Hekendorp is geen vogelgriep gevonden. De eerste kuikens werden vanavond alweer ingeladen in Ochten. Het vervoersverbod werd zondag afgekondigd. Voor de bedrijven in de directe omgeving van Hekendorp is de overlast nog niet voorbij. Uit voorzorg blijft het vervoersverbod daar nog een maand van kracht. De vogels
moeten nog wel binnen blijven. Er is een nieuwe video opgedoken met de Nederlander Sjaak Rijken, die al 3 jaar gevangen wordt gehouden in Mali. Islamitische strijders namen hem in 2011 tijdens een vakantie met geweld mee uit een restaurant. I request them to make every effort with the people of Holland to place as much pressure to the government so that they take serious steps to come to a quick solution and that they respond to the demands of the Mujahideen. Please help me. Please. Minister Koenders van Buitenlandse Zaken zegt dat hij zich wel degelijk inzet voor de vrijlating van Rijken. Volgens hem is het in het belang van Rijken dat Nederland zo min mogelijk over de zaak zegt. Een moeder uit Maastricht heeft haar dochter van 19 bevrijd uit handen van terreurorganisatie IS. De jonge vrouw had zich bekeerd tot de islam en was geradicaliseerd. Na een noodkreet van haar dochter reisde de moeder naar Syrië. Inmiddels zijn de twee in Turkije. De 18-jarige Amerikaanse Nia Gupta heeft de internationale kindervredesprijs gewonnen. Die wordt uitgereikt aan een kind dat zich inzet voor de rechten van andere kinderen. Nia krijgt de prijs voor haar inzet voor weeskinderen in India. Toen ze 9 jaar oud was, richtte ze een stichting op. En daarmee zamelde ze $1 miljoen in. En ze krijgt ook nog eens 100.000 euro. Volgend jaar krijgt bijna iedereen minder vakantiegeld, omdat we er meer belasting over moeten betalen. Maar, zo benadrukt het kabinet, uiteindelijk gaat bijna iedereen er toch op vooruit, omdat er ook belastingvoordelen tegenover staan. VVD en PvdA hebben een aantal gevoelige maatregelen verwerkt in de belastingen. Een politiek beproefd recept, want dan merken mensen het niet zo snel. Dat het vakantiegeld zwaarder wordt belast is al langer bekend. Bedoeld om te nivelleren, bevestigt Samsom. Dat hebben we ook met elkaar zo afgesproken. De oppositie, vooral het CDA, maakt zich er druk om. Ten onrechte, vindt het kabinet. Maar je moet natuurlijk in zo'n jaar niet alleen maar kijken naar het vakantiegeld. Je moet kijken wat is er nou in dat hele jaar voor wat betreft je loonstrook, je netto inkomen, belasting die je moet betalen aan de hand. Een voorbeeld. Iemand met een bruto loon van 4.000 euro. Die krijgt volgend jaar inderdaad €243 minder vakantiegeld. Maar door andere belastingmaatregelen houdt hij €45 per maand meer over. Na plussen en minnen is er in 2015 in totaal bijna €300 meer over dan dit jaar. De oppositie is niet overtuigd. Overeind blijft dat het vakantiegeld met 12% daalt om die nivellering te financieren, waardoor daar minder van overblijft. Als je alleen maar kijkt naar het vakantiegeld, dan geef je dus een vertekend beeld, een onjuiste weergave van de werkelijkheid. Kijk je naar het hele jaar, dan geef je het juiste beeld, de juiste weergave van de werkelijkheid. En dan ga je de €300 op je loonstrookje op vooruit. De VVD duikt het liefst weg voor vervelende belastingmaatregelen, maar vindt dit te verkopen. Onder de streep, vakantiegeld en elke maand je loonstrookje, is voor de middeninkomens de rekening positief. Dus houden ze geld over. Het begrip middeninkomens is hier rekbaar. Beloofd wordt dat bruto maandinkomens tot €8.000 erop vooruit gaan. Voor 475.000 Nederlanders zijn er morgen verkiezingen. De herindelingsverkiezingen. In 6 nieuwe gemeenten die zijn ontstaan door het samenvoegen van verschillende plaatsen. In Alkmaar, Nissewaard, Groesbeek en Krimpenerwaard. En ook in vernieuwde gemeenten, ´s-Hertogenbosch en Os, kunnen de kiezers naar de stembus. Je zou denken dat zorg een belangrijk onderwerp is bij deze verkiezingen, omdat de gemeenten daar volgend jaar verantwoordelijk voor zijn. Maar toch gaat de politieke strijd in Den Bosch en Os over heel andere zaken. Van alles, van begin tot eind is dat misgegaan. De dingen klopten niet, de berekening klopte niet. De brug die in oorsprong, wat je moest kosten, die kost nu al 5 keer zoveel. En er is nog maar een noodbrugje. Gebed zonder einde. Ja, daar is het. Maar we missen hem wel. Breek ze de bek niet open in Den Bosch, de Bartenbrug. Al jaren in aanbouw, inmiddels 3 keer zo duur en voorlopig nog maar een noodbrug. Wat het gemeentebestuur het meest wordt aangerekend, dat dit een beetje een model staat voor een groot project. Een prestigeproject in de binnenstad. Terwijl heel veel mensen toch het gevoel hebben dat de buitenwijken, de stadswijken, dat die een beetje verkommeren of wat minder aandacht krijgen. De gemeente heeft echt een bruggenprobleem. Want deze loopbrug over het spoor is ook al jaren onderweg
en kost maar liefst 17,5 miljoen. En dan deze brug die nergens naartoe gaat. Lokale onderwerpen waar grote verschillen van mening over zijn. Zoals de bouw van een nieuw theater en een nieuwe bibliotheek. Dit blokje gaat over het theater. Vreemd genoeg geen verschil van mening over de zorgtaken voor vooral jongeren en ouderen die de gemeente na 1 januari op zich moet nemen. Het is allemaal afwachten en daarom ja, ik merk het in het verkiezingsdebat het best wel lastig discussiëren is. Sommige dingen hoef je ook geen politieke strijd te voeren, want je wil het met z'n allen goed doen voor de samenleving. Dus hier kunnen wij gelukkig in Den Bosch elkaar goed op vinden. De zorg is voor latere zorg. De grootste aandacht voor de Bosschenaren gaat uit naar de brug. Is er nou niemand die dit op kan lossen? Want er zijn al nieuwe bruggen genoeg bijgekomen. En deze niet. We missen hem echt. We doen het hiermee. Het Nederlandse marineschip de Karel Doorman is aangekomen in de haven van Freetown, de hoofdstad van het West-Afrikaanse land Sierra Leone. Het schip vertrok een kleine 2 weken geleden vanuit Den Helder met hulpgoederen voor de bestrijding van ebola, zoals 12 miljoen handschoenen en 300.000 maskers, zodat hulpverleners zich kunnen beschermen. Maar ook terreinwagens, containers en generatoren. Maar ebola is maar 1 zorg voor de mensen in Sierra Leone. Door het gevaar op besmetting is een groot deel van de economie daar ingestort. De wegen in Sierra Leone kunnen nog wel wat beter. Maar met buitenlandse vrienden wordt daar werk van gemaakt. Hoewel, werk. Good afternoon, sir. Good afternoon. How are you? Fine. We were expecting a lot of activity here, but nothing is happening. Why is that? Well, as you have already known, it is because of the Ebola. Thank you. Okay. Infrastructuurprojecten, buitenlandse investeringen. Ebola bezorgt de economie van Sierra Leone grote schade. Standstill, yes. Everything has come to a standstill. Een brug van niets naar nergens. Zo maakt ebola veel meer slachtoffers dan alleen onder zieke mensen. Ook nieuwe economische initiatieven, zoals in het toerisme, lopen nu het gevaar te ontsporen. U wist het vast nog niet, maar de stranden van Sierra Leone horen tot de mooiste ter wereld. En daarom ook dat het toerisme is uitgeroepen tot een van de nieuwe economische pijlers van dit land. Maar wat doe je met toerisme? Wat doe je met een economie als een land door ebola wordt overspoeld? Hello, welcome. Firstly, I'd like to say I'm so sorry, but it's a bit hollow in here. And that's because the shops here are empty. My store is the only one that's open at the moment. So if you'd like to come with me. Margaret en haar assistent hadden een bloeiende souvenirswinkel voor toeristen. Zij houden vol, maar veel ondernemers hebben Sierra Leone verlaten. Een jonge, opkomende economie dreigt te sneuvelen. I felt it was a land of opportunities, but ebola came to town and literally I could tell you the day that we last had our sale in the store. I think we'll continue to feel the effect for a long time and that is really, really worrying. Terug naar Nederland. Het was een grijze dag, maar Gerrit Hiemstra heeft toch nog wat kleur gevonden. Ja, wat gele hefblaadjes, die moesten vandaag inderdaad voor de kleur zorgen. Dit was overigens in de buurt van Tilburg, maar het was eigenlijk overal, bijna overal een grijze dag. Alleen aan het eind van de dag kwam de zon er eventjes door in Rode School in het noorden van Groningen. Daar was nog een opklaring te vinden. Nou, dit weertype wat we nu hebben, dat houden we voorlopig ook. Dat wordt aangestuurd door een lage drukgebied. Dat ligt nu zo'n beetje boven Tsjechië. Dat neemt iets in activiteit af, maar dat betekent wel dat er vanuit het oosten steeds wolkenvelden onze kant op komen. Vandaar dat het zo grijs weer is. Ja, en dat gaat, het hele proces dat gaat nog wel eventjes door. Hier zien we dan hoe dat morgen gaat. Het lage drukgebied dat zakt een beetje in elkaar. Maar dat betekent wel dat de stroming gewoon in stand blijft. Dus die bewolking zal wel onze kant op blijven gaan. Dat lage drukgebied trekt overigens naar het oosten toe. Dat zal behoorlijk veel regen gaan veroorzaken in Oekraïne. En ook wat zuidelijker in bijvoorbeeld Griekenland. Dus daar wel buien, maar bij ons blijft het gewoon droog. Laten we eens even kijken van dichtbij hoe het er nu uitziet. Want er is toch ook een beetje regen gevallen. Er was een beetje tegenvallen vandaag. Op de radar is nog steeds een beetje regen te zien. Vooral in het oosten van het land. En dat trekt heel langzaam wat richting het westen. Dus het zou nog hier en daar een beetje nat kunnen worden. Maar al met al wordt het een grijze nacht. Een paar opklaringen in het noorden van het land, denk ik. Hier en daar kan het ook wat nevelig of mistig worden. En temperaturen die variëren van 4 tot 6 graden. Morgen in het zuiden van het land
Daar is het bewolkt. Temperatuur komt uit op een graad of 9, eigenlijk overal. Kan ook een beetje nevel voorkomen, zoals bijvoorbeeld in Limburg. En als we dan eventjes naar het midden gaan, nou, dan is het beeld niet veel anders. Maar een enkele opklaring, vooral in het noordwesten, zou toch wel kunnen voorkomen. Temperatuur zit in dezelfde orde van grootte. Dus ook in het noorden van het land zou het nog wat nevelig en mistig kunnen zijn. Vooral in Friesland. Enkel drupje regen misschien nog, maar dat stelt niet veel voor. Daarna, dan houden we dit weertype. Veel bewolking, temperatuur gaat nog ietsjes naar beneden. Vrijdag een graad of 7. Maar in het weekend weer ietsjes wisselvalliger. Temperatuur ook weer een paar graden erbij. Dit was het NOS Journaal van 8 uur, maar dat is het belangrijkste nieuws. Bij een bloedige aanslag in een synagoge in Jeruzalem zijn 4 mensen omgekomen. Internationaal is verontwaardigd gereageerd. Meer nieuws om 10 uur in Nieuwsuur op NPO 2 met onder andere een portret van staatssecretaris Van Rijn. Ik wens je nog een heel mooie avond.